Hallo, hallo, hallo.
Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst, waarin we het avondmaal vieren mogen. De blommen uit de kerken die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Willy Vlugwagenaar. Lector is Joert Evert Brunsma, uw organist is Ernst Walstra, voorganger is dominee Tietje Hipma en de collecte die ben bij de uitgang. En de eerste collecte is de avondmaalscollecte en is bestemd voor Binnenlands Diaconaat. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Na het aansteken van de derde keers en het adventsgedicht zongen we ons intoslied. Psalm 144 vers 3. En we zongen dit aan het kindstingen. En dan wensen we jou een zegende dienst. Telst mooi, hier staan de keersen van de sneun van Advent. Zocht over hoeveel weken het grote feest van Christus begint. 1, 2, 3, 4 keersen voor de dagen van Advent. Zocht maar goed, dit is de derde. De dag het mooi begint. 3 keersen ben wel nodig om te schijnen deze keer. Jezus vreun die haar ruzie, waar is minder en waar is meer. Laat us nou stil worden en us het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat us help is in de namen van de Eeuwige, die het hemel en ierde maken had, die trouw bloot und in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen.
Genade maar in mijn wezen en vrede van God is hart, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, fijn dat we hier vanmorgen weer bij elkaar wezen kunnen. Ja, gewoon voor hem hebben vorige week alweer in Kim Zuidwest. En daarvoor hielden we het avontuur met de omroep. En dan moesten we hem gewoon opeens weer thuis blijven alweer. Dus dat is wel een beetje droevig. Maar gelukkig winnen we toch terug de, ja, het Michael Schennik weer. Michael Verboen. Ja, en Joert, ze waren de advent van de middag. Wordt dominee Marco Roepers bevestigen in Achlem. Je hebt kinderen dat ik volg je via de livestream, zat ik op de Nijsbrief schreeuwen heb. Dan maak je omroep in de kerk. Nou, het staat wel in de Nijsbrief, wat je nu wel maakt. Het scheuren even. Maar van de morgen toen ik hier heen fietste, dacht ik, het is krek zo koud en griezen daar als toen ik hier bevestigen waren in begin februari in Arnhem. En toen we onderwijs, toen dacht ik wat dokjerig, maar dat kilware griezen waren. En toen kwamen we hier binnen in de kerk en het weer mooi lucht en warm en al je leren meestal dacht ik, oh wat fijn, wat fijn. En deze snij, de tweede snij van het vent, dat is de snij Gaudete, wees blied. In de brief van de Filippenzen staat dat, wees blied, want de Heer is dichtbij. En ik denk, nou, zou mij deze snij wezen van zo'n lucht, warm plakje op een hele koude griezen dag. Wees blied, want de Heer is dichtbij. En we mij het luisteren naar de woorden, we mij het hele nachtmaal vieren en zo de liefde van de Heer trouwen. Lucht en warm plak op een koude dag. Zo willen wij elkaar bidden. Eeuwige, liefdevolle God, wij danken jou voor jouw lucht en liefde en warmte in ons bestaan. Dat wij ons daar altijd weer naar takkeren mooien en dat jou ons altijd weer uitnodigen om bij jou te komen. Zo danken wij voor al het goede in ons bestaan, wat ons dicht bij jou en dicht bij elkaar brengt. En wij mogen ik alles bij jou brengen wat koud en gries en moeilijk is. Heer, en zo bidden wij voor mensen die ziek binnen. Mensen die het verdriet hebben. Mensen die het geen veilig huis hebben. Mensen die het vervolgen worden. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Wij denken aan alle mensen die het verdwaald binnen in hun leven. Die het net meer weten hoe het verder moet. Vol vragen binnen, twijfel of bozens. Die het je meesten om hen heen vinden kennen, dat ze thuis binnen. Die het jou net vinden kennen. En wij bidden, Heer, ontferm je jou. Laat us jouw vreugde trouwen, Heer. Laat us ervaren dat jou dichtbij bidden in alle dingen. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Ik wil je nou die woorden voorlezen uit Filippenzen 4, vers 4 tot met 7. Wees blied in je meerskip met de Heer. Altijd. Ik zeg het nog eens. Wees blied.
wordt bij alle mensen bekend om je me vriendelijkens. De Heer is dichtbij. Zit niet een oer in Noord, maar maakt je in alles je me weesken bij God bekend. Toch bidden en smeken, maar nooit zonder hem dank te brengen. En Gods vrede, dat wij maar al eens verstaan net bij kunnen, zul je me hetten en je me denken boertje en noertje in Christus Jezus. Amen. Wij maaien blied wezen, maar we maaien ik net al te volle jongen. Dus ik dacht, we gooien er een liedfilmpje terug mijn lied. En ik vond een heel mooi lied, wat de bands jongen. Ik zie eens even het stukje van het refrein, wat zo past bij deze snij. Ik wil vandaag alleen maar zingen. Ik ben ontzettend blij. De reden is eenvoudig. God zorgt altijd voor mij. There's bleed. We luisteren naar dat lied. Dat we weer wat meer in bewegen maar in de kerken, dan kunnen we dit wel eventjes bijlaten. Ja, Oerbaan, dat vind ik mooi om nog even te vertellen. Een paar weken verlien, toen mocht ik in de kerken van Achlem op een man zitten wonen. Toen ben alle bangen van squallen daar in de kerken geweest. Want ze hebben iets hoe wereldgodsdiensten en ze worden in de kerk wat jaar over de rituelen en gebruiken. En
toen hebben we in 2 groepen de hele squallen der Maas-West. En ik zie een verhaal van mij het stukje woestijn hier bij mij. En Abraham en Sarah die uit Ur kwamen en naar Kanaan te gaan. En de bijen mochten vregen hoe het kerken. En die bijen ze weer zo interesseren. En ze dienen zo mooi. En zulke mooie vragen over alles. En we hebben door de alfa en de omega gehad. En over het dopen. En over het begrafenissen. En de graafstien. En over alles. En over Abraham en Sarah. En hoe dat God heel dichtbij komt. En het is zo mooi. Ik dacht, het komt goed met die dingen. Het is zo hoopvol. Dus ja, dan ben je net besluit mooi. Maar het verhaal gaat terug. Nou, dat moet ik zo maar even met je delen. Zo'n bemoedigende ervaring. Ja. Ja, en nou. Deze advent gaat het door tel sto mooi, tel je mee. Wij tellen van alles in ons leven en dan krijg je gauw ranglisten en ik heger en leger en eerst en leest. Op de eerste adventsnacht hebben we het gehad over de keizer die zijn volk tellen wil. Ja, zijn macht tellen, zijn jild, zijn rijkdom. En toen hebben we het ook op Psalm 90 gehad, van leer u uw dagen te tellen, leer u zat te tellen dat wij een wiesheid krijgen. Vorige snaar ging het door Maria, van heel gewoon famke, die dan weer eens volop mij telt in het evangelie, in het goede nieuws. En Joert gaat het door leerlingen van Jezus, door de meesten zoals wij alle jaren, maar is lekker brek. Meesten die zelfs nog een ruzie hebben en die toch heel dicht bij Jezus mooi keer maaien te waaien. Voordat wij nou uit de Bijbel lezen, willen wij bidden om Gods willige geest. Heer is God, dank u wel voor jouw wut. Jouw wut dat lucht en leven brengt. Jouw wut dat mens worden is in Jezus, uw Heer. En zij heel dicht bij ons komt. Wij bidden om jouw Heilige Geest. Om ons iepen te maken dat wij dat wut ontvangen kunnen in ons leven. En dat wij daarmee vol verwachting de grote dag te meten gaan. Jou te meten gaan. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Wij luisteren nu naar het evangelie. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit Markus 9, vers 33 tot 37. Ze kwamen in Capernaum. Toen ze in het huis waren, vroeg hij hun, waarover waren jullie onderweg aan het redetwisten? Ze zwegen, want ze hadden onderweg met elkaar getwist over de vraag wie van hen de belangrijkste was. Hij ging zitten en riep de 12 bij zich. Hij zei tegen hen, wie de belangrijkste wil zijn, moet de minste van allemaal willen zijn en ieders dienaar. Hij pakte een kind op en zette het in het midden neer. Hij sloeg zijn arm eromheen en zei tegen hen,
Wie in mijn naam een zo'n kind op zich neemt, neemt mij op. En wie mij opneemt, neemt niet mij op, maar hem die mij gezonden heeft. We zongen nou, Jezus uit, hij wil dat wij alle ger. Gemeente van uw Heer Jezus Christus. We hebben een stukje uit het Marcus-evangelie lezen. Toen ik daar van het weekend met wandelen weer, toen zie ik eigenlijk het Marcus-evangelie als een soort drieluik van mij, 3 schilderijen. Het eerste, dat begint dan met dat Jezus geboren is. Marcus die bad zijn eigenlijk. Dat Jezus in de wereld komt, evangelie van Jezus Christus. En dat Jezus roemde in Galilea benamen. En dat hij daar over het koninkrijk van God vertelt. Het is dichtbij. Dat hij spreekt over wat dat inhoudt en dat hij het zendt in zijn dieren. Dat is het eerste. En het laatste is het schilderij van wat er in Jeruzalem al gebeurt. En het schilderij in het midden, werd het Jooddoekje, dat is ja, de oergang van Galilea naar Jeruzalem, zo'n je ze kennen. En ik wil dat gewoon maar eens wat beschrijven wat er gebeurt. Dat is Marcus 8 en 10 ongeveer. En dan begint het ermee dat er een blinde genezen wordt. Meesten brengen een blinde man bij Jezus. En Jezus geneest hem. Eerst dan, de eerste keer dan schucht het nog net helemaal helder. Dan schuchten de meesten als bjemmen erin. En dan nog een keer. En dan schucht er helder. En aan de andere kant van het schilderij is ik een blinde man. De blinde Bartimaeus.
Die wordt net bij Jezus gebracht. In het begin wel, dan brengen ze hem bij Jezus in de hoop dat hij genezen wordt. Maar op het einde zeggen ze, je voet man, wat mag je hier? Een mees die net mij tellen mij. Maar Jezus komt voorbij en die sjocht hem. En die jet hem. Hier ontferme jou om mij, roept hij. En Bartimaeus die krijgt weer helder zicht. En dat zou eigenlijk ik met dat schilderij ook weer, dat we helder leren te zien. En er gebeurt van alles op dat schilderij. Eigenlijk het hele meeske komt voorbij met alle jacht en zuster, met alle verlangen en alle twijfel en alle ruzie. Het begint ermee dat Jezus met de leerlingen de berg opgaat. En dat hij dan dat wondere jacht is. En die stem dit zei, dit is mijn inleven ben. Hartje naar hem. De 3 leerlingen die erbij winnen. En de oren die het afstand erbij winnen. En dan gaan ze weer de berg aan. En zei Jezus, spreek je net over. Het is een wondervol geheim wat mij gaat in dat hele schilderij, in dat hele menselijke bestingen. En dan gaan ze weer naar onderen tak. En daar wordt dan een jonge genezen die een kweerde geest in hem hier. En de oren leerlingen die winnen erbij en die hebben dat net wanken. Die hebben die geest net uit te rouwen kunnen. En Jezus zei dat kind alleen nog terug het gebed. En zo gaat Jezus de waai naar onderen om de kweerde machten, een halt dat erop. En om mensen weer beter te maken. En ondertussen maakt ze de fariseeën en de schriftgeleerden een ruzie met hem. Er is een en al onvechting en bedrieging hoe dit commercieel. En wat het eigenlijk nog maar begonnen is van die verheerlijking op de berg, is dat Jezus vreegt aan de leerlingen van, waar zitten de meesten dat ik ben? Dus dan komt het erop om helder te zien, wie is Jezus eigenlijk? En de meesten zeggen, een profeet, of Johannes de Doper, of Elia. En uiteindelijk zei Petrus, binnen de Christus. En daarin is het hele geheim, is daarmee, uitsprutsen kerst eerst is, maar daar zit het in, zit dat geheim in, binnen de Christus, de salving, de Messias, dat is hetzelfde woord in het Grieks en Hebreeuws. En de salving is altijd een teken van de geest, salven met de geest van God. Dus daar is dat hele geheim van Gods aanwezigheid, binnen de Christus. En bij dat geheim gaat Jezus de berg aan. En dat geheim gaat de vrouw terug. En dat vindt overal strijd om hem heen. Ik bij de leerlingen zelf dus. Die zat dicht bij Jezus weer. Maar ik die leerlingen binnen net meer of minder dan orenmeesken, meer of minder dan us. En dat vind ik wel het hele bijzondere en het mooie aan al die bibelverhalen. Dat wij daarin passen met al die lek en brek en al die warmte en kjelte en jacht en zuster. En dat die leerlingen zo bij Jezus binnen. En dat het net iets is van dat ze steeds beter worden, of dat de meesten steeds beter worden. Het gaat gewoon terug. Dat je soms denkt, zo zou er nou nooit een einde aankomen. Dat ze eerst nog een blinde bij Jezus brengen en dat ze op het einde zeggen, je voort man. Dus het is net zo dat de meesten sabot iets leren. En toch maaien al die mensen meedraan. En maaien ze om Jezus heen en meedraan.
en vreegt Jezus hun om te volgen. Dat gaat aan het eind terug, maar alle onstrijd. Jezus bloot de mensen aanspreken en roepen. En zo komen we dan bij dat stukje eigenlijk midden in dat schilderij. Nadat Jezus zijn het van dat hij naar Jeruzalem had om te lijden en te sterven. Dat de leerlingen ruzie maken hebben over wie van hun het belangrijkste is. En wat zit dat er diep in bij mensen? Dat we hegen opmatten, dat we wel mooi tellen matten. En de angst om leger op te rijden en dat we net meer mooi tellen. Wat is dat een diep gevoel wat in alle dingen mooi doet. En Jezus vreegt hun daarin niet meer door. En ze doggen het zwijgen, ze willen het er net door hebben. Ze vielen dat het net is. En dan zei Jezus, waarvan je het belangrijkste wezen wil, die maakt het meeste van alle jaren. En het ziener van alle jaren. En dat maken we wel als de kern van het evangelie. De kern van de waarheid die Jezus geeft, de meeste wezen. Elke in het zin. Net meer bang wezen als je zelf heger of leger binnen. Maar voluit libje uit die leefde van God. Die in de hichte en in de diepste diepte is. En dan komt de ruimte om het zeerste te wezen. Dan hoe je net meer benauwd te wezen van je eigen hartje. En uw die leefde, dat is een bron zonder eind. Die rekt het nooit leeg. En daaruit leeft Jezus. Van het begin tot het eind. En dat is het paad wat het hele verhaal draagt. En dan mag je mensen altijd mooi doen. Maar al hun lek en brek mag je elke keer daar weer naar takkeren. En zo gaat Jezus op dat schilderij, zien wij, uiteindelijk naar Jeruzalem toe. En Jezus jouwt ook een voorbeeld. Er binnen bijen werk. En een van die bijen zet Jezus in het midden. En Jezus zei, wie het zo'n bijen opneemt, neemt mij op. En die het mij opneemt, neemt hem op die mij stuurt het. Die neemt God op. En nou vieren wij het nachtmiel. En dan kunnen wij dus het lieden toch die angst of dat streven van ik moet wel mooi tellen. Of we kunnen dus lieden toch dat wij dat ben, Jezus die dat het liefste mens in de wereld komt is. Dat wij dat ben als een teken in ons opnemen maar zien liggen. En dat wij zo God in ons opnemen. En dat is de hoop van het hele schilderij. Als wij dat in ons opnemen, dan weten wij dat het net om een nacht is. En dat er altijd uitjog is. En dat er waar verder gaat. Ja, terug de diepte in van het kruis naar het Peersketa. Naar een nijleven in het volle licht. En daarvan maken we nou al proeven. En mijn Christ vier wordt nij hoe dat geheim in de wereld komt. Elke keer opnieuw vieren we dat om nog meer in ons op te nemen. En daarvan maken wij liefje. Op
zo'n koude, grieze dag is zo'n warme lucht de kerken maar een liedsteken. Maar dit is het grote teken dat wij dat licht en die warmte, die leefde in ons opnemen. En dat is onvergankelijk. Van elke dag van ons leven kunnen we daaruit leven. Laten we bidden dat het zo wezen mag, dat dat sterk in ons wezen zit. Amen. Wij zongen nou een lied, gezang 440, vers 1 en 12. Wij mogen nou maar elkaar danken en bidden. Ik zou niet meer willen, dat ik jaren dat vanmorgen dat Pieter Brouwer verstaan is, een oudere broer van Volkert en Frans. En ik zou ik bidden willen voor Anne en Tine Talsma, die het een hele moeilijke tijd wel terugmaakt met de ziekte. En ik wil je vragen, is er
nog iets wat je me nemen willen van de gebeden. Zullen we dan maar elkaar dankje en bidden. Heer is God, hier binnen wij, jouw meeske ben. Maar die hele wiede brood om ons heen, met alles wat er gebeurt, alle lucht en tjuster. En wij danken jou, Heer, dat jou daarbij bent. Dat jou daarin bij ons bent. Dat wij net verdwalen op ons levenspad, maar dat wij ons altijd weer naar jou richten maaien. Dat we jou aannemen. Dat we jou in ons ontvangen. Om in ons het licht en de leefde te wezen. En wij bidden, Heer, jou dat wij dat ontvangen mogen. En dat we daar van dierlijk kennen, maar de meesten om ons heen. Dat wij stikjes van jouw lichaam wezen mogen. Heer, zo bidden wij voor elkaar en voor de meesten om ons heen. Wij bidden voor mensen die het moeilijke dagen terugmaakt. Door ziekte en verdriet. Heer, wij bidden voor Anne en Tine Talsma. Om jouw jacht en jouw kracht. We bidden voor orenmeesken die ziek ben en kracht ziekje. Heer, wij denken Jood om de familie Brouwer nood. Piet Brouwer verstoren is. En we bidden om jou troost. Wij bidden voor alle mensen in deze wereld die het net mooi tellen. Dat geen plak voor is. Voor mensen op een vlecht. Voor mensen zonder huis. Zonder vreugden. En wij bidden voor alle mensen die het gevoel hebben dat ze net mooi tellen. Die het hun minder weerdig vielen. En er net opkennen. Heer, Jood, maar wij het hele nachtmaal vieren. Trouwen van jouw leefde, dat elke nien in mij telt. En leer ons om daaruit te leven, Heer. En in de stilte willen wij sissen, wat een oor net van u sissen kan. En jaren naar jou. Wij bidden, Heer, jaar en verjaar uw gebeden. In Jezus' naam. Amen. Wij maken nou het hele nachtmaal vieren.
De diakens hebben hier me alweer een skaaltje mee, met een bekertje, met een stukje ballen. We zullen nou de tafel kleren, maar je maar een stukje breed uit het poetsje hebben kleren, kleedjes. Oh, hebben. De Heer zelfs nodigt dus aan de tafel om deel te hebben aan zijn leefde, zijn lichaam en bloed. En dankbaar willen wij dat ontvangen uit zijn hart. Laten wij maar elkaar danken. Heer is God. Wij zegenen je jouw naam. Omdat jou ons vasthouden in het licht en in het juiste. Omdat jou mij is meegaan door de tijden heen, midden in deze wereld. Dat jou ons te meten komt. Met genezing en bevrijding in Jezus Christus, uw Heer. En dat jou toch eens hinnen streamen willen met de kracht van jouw Heilige Geest. Daarom willen wij jou danken. Maar alle broeren en zusters toch de tijden hinnen en in deze wijde wereld. Zo zitten wij jou bij alles wat in ons is, lof en dank. Amen. Wij zegen je de naam van God. Wij zegen je de naam van uw Heer Jezus Christus. Want in de nacht dat de Heer oerleveren was, nam er het breed. Hij sprutste dankzegging uit en hij brutste het breed en hij zei, dit is mijn lichaam van je. Neem dat en denk om mij. En zo nam er na het meal ik de beker. En hij zei, dit is mijn bloed. Dat van je me vergeten wordt. Elke keer als je hem eruit drinken, denk dan om mij. En nou doen wij wat de Heer ons vreegt. Wij bedenken Jezus Christus, uw Heer. Zijn Deer verkondigen wij. En zijn opstanding beleden wij. Amen. Kom, Heer Jezus. Amen. Bidden wij nou om de Heilige Geest. Heer is God, nou wij het breed delen en drinken van de beker, bidden wij om jouw Heilige Geest. Jou dat wij wezen maaien wat wij toch jou weer lichaam van Christus.
wil u zo sterken dat wij dicht bij jou wezen mogen. Amen. En Marco willen wij de woorden bidden die Jezus u zoon het. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Zat Christus zijn leerlingen groeide op de dag van Peerske, toen er daar toch de dichte dwarm binnenkwam. Vrede met je. Zo mooi wij ook hoor ik de vrede weesje. De vrede van Christus ga je alle jaar. En dat ken ik ook hoor. Net een hoorja, maar wel ook hoor. De vrede weesje. De vrede van Christus. En wij willen over dat wij het breeën en de beker delen. Een lied jongen, gezang 451. Ik stel voor dat het zo jongen uit het oorjoen staat. In wisselzang.
Het breed dat wij brekken is bierskip maar het lichaam van Christus. Neem iets betink en jou dat het lichaam van uw Heer Jezus Christus brutsen is dan voor sluine verzoening van al uw zoenen, van alles wat brutsen is. De beker van de dankzegging, die wij dankzeggend zegen je, is het kostbaar bloed van uw Heer Jezus Christus. Neem die, drink er alweer uit, betink en jou dat het kostbaar bloed van uw Heer Jezus Christus vergeten is staan voor sluine verzoening van al uw zoenen, van alles wat u losmaakt van God. Zullen we nou mooi een kort dankje. Heer, is God, wij danken jou voor de kracht en de blijdschap van deze mierskip, maar het lichaam en bloed van Christus. Van zijn wezen in us en bij us. Elke nieuwe dag. Laat us nou de wereld in gaan. Door de kracht van jouw Heilige Geest. Om daar te leven en te werken als band van jou. Daar jouw lof en eer. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Wij willen nou ons loflied, danklied zongen. Zullen we dat steende doen, dus laatste lied. Dat is de zang 158a. Dat is de lofzang van Zacharias, werd Psalm 107 terug klinkt. Van de mensen die in het zuster en in het skaat van de deur binnen, dat die in het licht komen, in een nieuwe dag.
Komende sneurtjoen, dan zoenen we een Christjongtjenst hebben met het koor. En dat kan je net toch niet. Het is zo jammer, want het is het mooi om zo mooi te zongen. Maar we hebben van de mooie zongen van ons jachtje, elk in ons eigen hoekje. Dus dat heb ik zongen, elk in ons eigen hoekje. Dus blauw zongen, ja. En wat wel gebeuren kan, is waans die te morgen een Christviering in het Iepenhuis om 10 uur. Maar een feestelijk warm middel erbij, nou prachtig. Elke keer is daar welkom. Je kun je maar op Jan gaan, hè, dat ik al die. Achter in de kerk is ik een intekenlist, dan kun je hem nog op Jan. Het zou dus eerst jongens in het lokaal, maar het wordt maar om 10 uur in het Iepenhuis. Dus scroll je hem nou maar op, nog maar, welkom. En dan mag je weer elk weer naar je eigen plakje in de brood. Om het licht van de Heer mij te dragen. Mij zien zegen. De genade van uw Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij alleen.